voor de zilvertoekenning bij graad 4. Nummer 1, Geraldo Mitchell. Nummer 83,7%. Jani Erasmus. Kristen Dolskap. Vierde positie Stefan Scheer. Nummer 5 Ernst Stapelberg. Aiden Igu. Liesel de Kok, Versteden. Gezamentlijk in de negende plek weer, Walt van der Start. Carmen Meijer. Dit is de dochters, dank u wel voor jullie